Ja jongens. Zit hij dan met tante? Heren, goedemorgen. Goedemorgen. Hoe kunnen wij jullie van dienst zijn vandaag? We gaan naar de burial site. Inshallah. Veel goede groeten aan onze gevallen broeders. Onze gedachten zijn bij hen. Yes. Thanks. Wacht even, we hebben nog geen orde. Slaan, kom. We moeten even wachten tot we confirmatie krijgen. Ja, dat is toch geen fucking